Deze dag in Tokio ga jij van je leven niet vergeten. Jij bent namelijk de winnaar. Kom naast me staan. Alleen Sanne en Kim zijn nog over. Frits is de winnaar. En hier vandaag, in dit kasteel, zal blijken wie de verliezer is. En belangrijker nog, wie de mol is. Hey, hallo. Welkom in Waterland. Goed jullie weer te zien. Wederzijds. Wat fijn. Dag. Welkom in Nederland. Dag Manuel. Hey. Kom binnen. Nou. De Japans zijn, hè, volgens mij. Hebben jullie daar nou wat nog van meegekregen, van het hele Japan? Ik was nooit zo'n sushi-man. Maar daar begrijp ik ook waarom. Want het is daar gewoon hoe het moet. Ja. Weet je, het is bizar. Dat je gewoon 's ochtends vroeg af moest ik wel even aan wennen. Dat was zo'n omschakeling. In plaats van een bakje koffie en een broodje was het gewoon echt dit. En gewoon echt een bakje warme vissoep. Jij hebt gewoon een maand niet kunnen slapen daarna. Nee, erg hè? Ja, toen ik eruit lag. Ja, maar jeetje, ik liep dat fucking nou ja, weet ik veel, dat paadje af en dat was het. Er stond die taxi klaar met die koffer erin, met mijn hoedje erop. En 2 uur later stond ik in Tokio in mijn eentje. Ja, dat is wel heel hard, hè? Ja. Wij waren echt wel tot elkaar veroordeeld. Heb jij al iets gezien of iemand? Ik zie helemaal niks hier. Toen we op Wie wil er het vetorecht, dacht ik nou, puur oprecht, ik wil wel eens het vetorecht, want ik heb mijn hele leven altijd over vetorechten moeten lezen. Nou kan ik ook eens het vetorecht. Ik heb altijd graag vetorecht willen hebben. Nou, dat vind ik daarnaast een man. Ik wil het ook wel. Manuel? Ja, ik vind Manuel ook al een goed idee. En toen kwamen jullie weer met z'n allen en toen moest Manuel ook het vetorecht. Mijn enige ervaring was Manuel. Manuel was mijn mol. Kon niet anders. Ik voel me zo schuldig dat ik er gewoon voor gezorgd heb dat jij gewoon binnen 2 dagen weer thuis was. Kunnen zij dan ook nog weer dingen van elkaar veranderen? We hebben gewoon die hele uitzending hebben en op een paal gezeten en op een brug. En hebben we niks gedaan. Ik zat echt bijna voor de volle 100% op Frits. Dus ik wilde hem testen in het bos. Zullen we ze niet even lekker in verwarring brengen? Ja, dat kan ook. Ga jij eerst. Ja, is goed. Ik denk, gaat hij die vrijstelling pakken of Gaat hij geld uit de pot halen? Ja, dus op het moment dat hij die vrijstelling pakte, nam hij dus ook meteen een heel erg bedrag mee uit de pot. Ja. En dat was voor mij het moment dat ik dacht, zie je wel, ik heb gelijk. Wat lekkere dingen over. Hoi. Hey. Ja, we hebben geen sushi meer zien. Dat is lang geleden. Op wie zat jij nou? Zat jij? Toen ik eruit ging? Ja? Ja. En jij dan, Loretta? Jij deed bepaalde dingen. Oh, op Manuel.
Maar ja, dat heb ik... Ja, maar Manuel, aflevering je is hebt me niet te doen. gefukt, hè, Nee. Manuel? En ja... Je hebt me wel gefukt, hè? Ik heb jullie aan het begin van de serie aangeraden vriendschap te sluiten met iemand die je vertrouwt. Iemand in wiens handen je je lot zou leggen. Ik wil dat jullie nu de duo's vormen, op basis van vertrouwen. Er zal 1 kandidaat overblijven. Ik was zogenaamd jouw vriendje. Maar achteraf gezien was jij gewoon mijn vriend met Kim. Maar ik kies jou. Zat jij op mij? Dat weet je toch wel. Maar al die tijd. Ik heb vanaf aflevering 2 meer dan 17 vragen op jou ingezet. En waarom was dat dan? Om 10 redenen. En Noem ze eens op. oh, het was echt zo erg. Ik ben de nacht voordat we weggingen had ik een visioen dat jij het was. Maar dat slaat dus nergens op. En vanaf dat moment ben ik eigenlijk alles Wat was dat voor visioen dan? Nou ja, gewoon dat ik wakker werd en het wist. En dat was echt bizar. En Barbara en ik zaten elkaar enorm te voeren daarin. En Zat Barbara al die tijd ook op mij? ook op jou. En daar heb ik dus niet eens naar gekeken. Toen Barbara er 2 keer uitvloog. Terwijl jij wist dat ze op mij zat? Kun je nagaan. Oh, maar het was zo... Maar hoe heb je zo blind kunnen zijn? Het was zo'n bizarre trip. Dus dan zat jij op mij, Barbara zat op mij, tot 2 keer toe. Ja. Dus de eerste keer heeft ze het rode scherm niet gezien, daarna kreeg ze hem. Ja. Ik ook echt helemaal... Hé, daar staan ze hoor. Hey, maar ik heb eventjes. Maatje. Maar jullie hebben het dus ook niet goed gehad. Dat jullie hier staan nu. Nee, ik heb net de ontboezemingen Hé, hoe kan van dat hem dan? gehoord. Ik was niet normaal. Nee, jij vol. wist dat ik op Erik zat. Waarom ben jij dan vol op Erik gebleven? Omdat ik vanaf aflevering 2 meer dan 17 vragen op Erik heb gezet. En zelf maar steeds doorging. Maar je wist dat ik vol op Erik altijd zat. Ja, ik dacht dat jij gewoon heel slecht had ingevuld. Ik dacht, ja, die is gewoon aan het Ik was strijden 2 keer geweest op eruit. kloten. Ja, maar ik niet. Ja, wat denken jullie dan nu dat het is? Wij denken hetzelfde, hè? Wij denken hetzelfde. Wie denken jullie dat het is? Nou, ik zeg Kim, vanaf aflevering 1. Ik zeg Sanne. Ik zeg Frits. Ja, ik twijfel. Nog Is steeds. het Sanne en? En Kim. Sanne had toch had een vrijstelling om in de finale te komen? Echt waar? Ja, op 2 seconden voor mij pakte ze een vrijstelling. Sanne, dat is goed. Yes! Dat was Maar toen je verschrikkelijk. dat scherm zag, wat dacht je toen? Nou ja, volgens mij... Wist je toen nog dat je wel goed zat? explodeerde. Hey. Gefeliciteerd, hè? Dit is die hoor, hè. Zo dan. Nou, ik zou zeggen, schrik hadden maar het net eens, over, schrik ja. maar eens wat lekkers voor me in. Wat wil jij hebben? Rode? En roos. Champagne denk ik voor Frits, of niet? Ja. Je bent de winnaar. Hier is de pot. Jij bent de winnaar. Ik ben de winnaar. En hoeveel zit erin? Gefeliciteerd man. Nee. 22.000. Oh, wauw. Leuk. 22. Gaan we allemaal naar Haiti? En ik heb die laatste. We gaan vis eten. Hand in hand. Hallo. Hartelijk welkom, allemaal. Dit is het moment waar jullie op gewacht hebben. Het moment van de ontknoping. Kim, jij wilt winnen. Je hebt het spel slim gespeeld. Fanatiek ook. Je hebt vertrouwen gewonnen. Je hebt leiderschap getoond. En je hebt veel verdachte opdrachten op jouw naam gebracht. Dat doet een slimme kandidaat. Dat doet een gehaaide mol. En Sanne, jij hebt een bijzonder spel gespeeld. Je hebt iedereen verbaasd met onvoorspelbaar gedrag. Je toonde emotie. Je was onzeker. En dan weer messcherp. Je verbaasde de groep met je inzicht.
Allemaal kwaliteiten voor een supermol. Eén van jullie is de verliezer. Eén van jullie is de mol. Wie is de mol? Ik ben de mol. Gefeliciteerd, Frit. Spelen. Ja, je gefeliciteerd. Gefeliciteerd. En ik wist zoveel over. Ja, ik ook. Hoe weet je dat dan allemaal? Dat ik al vanaf aflevering 1 op haar zit. Echt? Ja. 1? Vanaf aflevering 1. Dus ik ben goed gaan verzamelen. Ja. Kim, je was een supermol. Want je hebt vanaf de eerste aflevering de aanval gekozen. Gefeliciteerd. Dankjewel. Sanne, Frits. Het was een fotofinish tussen jullie. Was het tijd? Het was tijd. Oh, wat erg. Oh. De eerste keer in de finale van Wie is de Mol. Frits was 52 seconden sneller met de test dan jij. Nou, jongens. Maar we zijn wel de finalisten. Ja. Ja, dat is voor jou makkelijk om te zeggen. Hier zit ze. De mol van 2010. Kim Pieters. Zullen we kijken wat je allemaal uitgevoerd hebt? Ja, graag. Hier komt het. Ik ben de mol. Ik heb ontzettend veel zin in het spel. Ik ga het hard spelen. Ik ga heel veel lol hebben. Niemand verdenkt mij, denk ik. We gaan heel erg veel plezier maken. Ik ga het spel fanatiek spelen. Ik ben zelf ook fanatiek. Dus dat past bij me. Ik ga rustig beginnen. Vrienden maken, hè? Beetje vertrouwen wekken bij iedereen. Ja, ik merk gewoon de spanning. Iedereen is gewoon doodnerveus. Dat snap ik wel. Ik zou ook nerveus zijn als ik de mol niet was. Goedemorgen. Morgen. Welkom in Japan. Ik wist wie op die pijlers stonden. Ik kwam op de boot terecht, zoals afgesproken natuurlijk. Hier is Frits! En de verrekijker werkte niet zo goed. Ik heb de hele tijd dat hij een beetje scherp stelt en dat hij dan weer vervaart. Hoe kan dat? En op een gegeven moment zegt Hint... Tim, zegt ze. Tim? Is met een I. Tim. Dan is dat... Kan je daar kijken wel? Een groot cadeautje kan je natuurlijk niet krijgen. Ik dacht, ja, Frits. Ik wist dat Frits er stond. Frits, Tim, het lijkt wel op elkaar. Dus ik heb toen de knoop doorgehakt. We moeten voor Tim gaan. En Hint ging daar helemaal in mee, want die had immers Tim gehoord, weet je. Dus ze kon helemaal op haar spoor mee. Denk even mee. Erik is over. Erik, Loretta. Loretta en Barbara. Oh nee, Barbara. Nee, Barbara en Manuel. Manuel. Dus Hint, bij deze, bedankt daarvoor. Kim, ideale opdracht om de mol bij te zijn. Ja, ik had zoiets van, ik ga zoveel mogelijk dat kijkertje in mijn handen houden. Ja. En dat is ook wel gelukt. Toen kregen wij allemaal per persoon 2000 yen. Met dat geld moesten wij iets kopen dat bij ons zou passen. De anderen moesten dus herkennen dat wat wij gekocht hadden, dat iets was wat bij ons hoorde. Ik had iets gekocht waarvan ik dacht... theepot. Ik dacht, nou, dat past wel bij mij, maar dat past ook bij Hint. Theepotje. Ik denk dat ze dat niet herkennen. Maar het staat wel voor mij, maar daar komen ze denk ik niet achter. Er zijn wel meer mensen die van thee houden. Barbara denkt thee. Sanne houdt van thee drinken. Een blad? Barbara. Volgens kom ik bij Erik in het koppel. Ja, dat zou helpen. Maar zou zij niet iets met sport doen, dat je weet... En Erik zegt bij de tweede of derde foto... Wat we ook kunnen doen is Frits laten staan en Arjen hierin gooien. Maar waarom weet je klooien? Nou, ik weet het niet. Erik begint gewoon opzettelijk in die open te mollen. En probeert mij daarbij te betrekken. Ja, kijk, als je dat dan tegen mij zegt... en je biedt het als het ware aan... en je stelt het voor, ja, dan zeg ik geen nee. Theepotje, nou, dat moet jij kennen.
je die gekocht? Nee. Is het dingen gaan doen? Ja, dat gaat gebeuren. Nee, natuurlijk niet. Want ze staat er zelf. En het is natuurlijk ook wel leuk om even een beetje raar te doen. Dat mensen ook denken, Kim, dat theepotje. Het is ook wel leuk om heel even verdacht te zijn. Je hebt hem niet gekocht. Hè? Ik heb hem niet gekocht. En toch zet je je eigen foto. Ja, dat is toch leuk? Een beetje... Dus het was wel even spannend. Wel even... Maar ja, mensen vertrouwen mij. En dat is wel heel leuk. Nee, mensen vertrouwen je helemaal niet. Vanaf dat moment wist ik en zat ik op jou. Ja, wat valt daar? Ik heb haar een paar keer in het spel uitgetest. Ik heb ook een paar keer met jou een spel gespeeld. En iedere keer werd ik bevestigd in wat ik dacht. Waarom ben je er dan uitgevlogen uiteindelijk? Ik heb gewoon de vragen te snel beantwoord. Omdat ik wist dat Frits en ik hetzelfde deden. En ik wou winnen op tijd. En ik heb daar een paar fouten gemaakt. Maar je zat op Kim. Ja. En hier, dit was ook voor jou? Ja, voor mij, dit was voor mij. Ik begrijp ook niet waarom Tim niet met me mee Tim is stond erbij gegaan. en die keek ernaar. en die Je zag hoorde het me niet nog zeggen, gebeuren. als ze nu niet verandert. Uiteindelijk heb jij je hier eigenlijk opgesteld als ware jij een mollende kandidaat. Ja. Dat was het. Super Ja, slim. zo heb ik dat gedaan. We stappen in de tram. Deze tram is jullie basis voor de volgende opdracht. Elk team krijgt van mij een envelop. En daarin staan locaties. Daar moet je naartoe. Op elke locatie vind je een koker. Meneer Erik, wat tof. Imold heel graag. Lieve Klotebol heel graag. Ja, daar kan ik natuurlijk weer uitermate goed gebruik van maken. Studenten. Hello, do you speak English? Do you speak English? En wat heerlijk was, al die Japanners die wij tegenkwamen, spraken heel gebrekkig Engels. En de meeste mensen waarvan ik dacht, oh, die spreken geen Engels, die probeerde ik eruit te pikken. Do you speak English? Die koker, die lag gewoon onder een teken. Weet je wel, we waren al 2 keer langsgelopen. Arjen was er ook al langsgelopen, want die wilde per se in een parkje kijken. Instappen maar, we hebben een koker, we zijn terug. We hebben een koker, we zijn terug. Nou, vooruit. Erik wel heel raar. Die wou op een gegeven moment in een tram stappen, terwijl we de tweede koker nog niet hadden. Ja, dat snap ik. Maar we waren al bijna over de tijd, dus ik dacht, ach joh, laten we gewoon nog eens even lekker verder zoeken. Het andere team heeft die tram laten schieten van Arjen. Meteen die koker openmaken. Super. Meteen die koker openmaken. Openmaken. Dus ik heb het gevoel dat Erik en vooral Arjen Laptop ook. Gaat er bovenop zitten. mij heel erg fanatiek hebben zien spelen vandaag. Dat is natuurlijk heel goed. Erik, heb je die kokers niet gezien? Ik liet hun die koker zoeken en uiteindelijk heb ik hem dus zelf gevonden. Omdat ze was wel fanatiek aan het spelen, maar... Maar die tweede koker, daar ben je langsgelopen gewoon. Nee, die heb ik uiteindelijk ook Uiteindelijk gevonden. wel? Ja, uiteindelijk gevonden omdat zij dat parkje in. En ik was bezig om iemand te zoeken die Engels sprak. En toen uiteindelijk lag hij daar gewoon. Nou, ik kon me niet voorstellen dat zij hem niet gezien had. En... Maar Arjen had hem ook niet gezien. Nee. Kijk, jij hebt de mol en jij hebt... Ja, maar in mijn tunnelvisie zat ik helemaal op jou. Dus ik was eigenlijk alleen nog maar jou in de gaten aan het houden. En ik werd hier ook weer bevestigd. Ja. En Arjen werd weer bevestigd Dat jij... dat ik het was, omdat ik die tram inbeelde. Ja, het is zo'n bizar spel. Iedereen zit elkaar in de gaten te houden. Het is net waar je op let. Er mogen maximaal 2 van jullie tegelijk naar buiten. Je mag ook in je eentje. Vind het geld binnen een uur. En kijk uit voor die mannen in de zwarte pakken. De kandidaten hadden natuurlijk weer helemaal niet goed geluisterd naar de opdracht. Het is natuurlijk heel lastig om goed naar Pieter Jan te luisteren, dat snap ik wel. Ja. Maar hij had duidelijk gezegd, uiteindelijk kan je het geld verdienen. Dus 1 pot met geld. Maar we kregen 1 klein schermpje in beeld. En daar stond een molen en een draaimolen op. En mensen begonnen, ja, daar ligt het geld. Ja, dus ik ging daar natuurlijk helemaal mee. Ja, dan moeten we daarheen. Wat zijn die rode stippen dan? En heel fijn was dat er een porto kwam. Manuel? En die porto die kreeg ik natuurlijk al heel snel in handen. Hint en Manuel waren onderweg. Ik heb af en toe wel even Manuel laten spreken, maar Hint heb ik gewoon helemaal weggedrukt. Ik heb constant mijn hand op dat knopje gehouden. Waarom zeggen ze? Vraag Hint, ben je er nog? Hint, ben je er nog? Je moet me wel antwoorden. Manuel? Oh! En iedereen, Hint is verdacht, want Hint praat niet door de porto. Hint is aan het klooien met de porto. Maar ja, niemand die nadenkt, wie heeft die porto dan aan de andere kant in zijn handen? Dat was ik, dat was de mol. En wij schelden met z'n tweeën dat dat ding niet werkte. Ja. En wij ook op jullie, want jullie zeiden niks terug. Die zeiden niks terug. Kwaad daarin dat we zeggen, oh, jij bent echt... En Tim, jij had hier
een vriendschap met de mol gesloten. Of althans, je was samen met de mol. Je werd vrij snel uitgeschakeld. Ja. Waardoor de mol uitgebreid kon gaan rotzooien. Ja, en het Wat heb je gedaan? In welke bosjes heb je je verstopt? Hoe lang zijn wij jou kwijt geweest? En wat heb je gedaan? Maar dat zeiden we ook. Ja, maar ik heb dat in mijn biecht volgens mij ook nog. Ik heb overal verteld van... Waar was ze? Waar was ze nou? Ze was aan het klooien en nog had ik het niet door. Die zat in die draaimolen waarschijnlijk op zo'n... Ja, jij zat gewoon lekker ergens ijs te eten, jeentje. Ja, Wat heb je gedaan, Kim? Nou, ik ben even naar het huis gelopen. Waar moet ik precies heen? Wat is dat voor ding? Af en toe... Ja, ik moet nu achter een bosje en... ja, dus ik heb even tijd gerekt. De leukere momenten van de mol. Ja, dat zijn de leuke privileges die je als mol hebt. Manuel, jij had vriendschap echt gesloten met de mol. Uitgerekend de mol. Heeft je intuïtie je daar in de steek gelaten of wat is er gebeurd? Volledig. Ik heb Kim echt diep in de ogen gekeken en ik dacht van Kim kan ik vertrouwen. En Manuel, wat heel vervelend was, is dat je ziek naar huis moest. Nee, ja, ik ben gewoon echt doodziek geworden. En ja, ik moest gewoon zonder een rood scherm naar huis. En ik zat thuis de hele tijd nog te denken... ja, nee, het is gewoon of Erik of Frits. En dat heb ik tot aan deze uitzending heb ik dat gedacht. Want tot 5 minuten geleden geloofde jij niet dat Kim de mol kon zijn? Nee, sterker nog, ik denk eigenlijk nog steeds dat Erik of Frits... de mol zijn. We gaan hier zien wat jullie Hollandse rijbewijs waard is in Japan. Ik wist dat we auto gingen rijden. En ik wist dat we duo's moesten maken. Van het duo staat er eentje boven en die geeft aanwijzingen... en de ander zit achter het stuur. En aangezien Sanne nogal chaotisch is, die kan helemaal geen kaart lezen. Dat dacht ik al. Want die is gewoon niet heel gestructureerd. Nou, het is ook een soort puzzel, denk ik. Want je mag maar één keer over een stuk asfalt. Je moet van tevoren even nadenken hoe ik jou ga laten de route rijden. uitstippelen waarschijnlijk. Ik dacht, nou, Sanne en ik kunnen sowieso goed met elkaar vinden. Laat ik proberen om met Sanne in een team te komen. En ik kan zelf goed rijden. Maar ik heb een beetje last van links en rechts. Dat vind ik moeilijk. En ik dacht, dat ga ik lekker gebruiken. Eerst naar rechts. Nu naar rechts. Wat doe je nou? Oh. Je zit aan de verkeerde kant van de weg. Je moet wel links blijven rijden. Het was gewoon voor mij een heerlijke opdracht. Ik ging natuurlijk heel vaak op de rechte rijbaan. Het is nu naar links, naar links, naar links. Ja, moet je eerder zeggen. Toen rood gereden, wat ik natuurlijk wel zag. Maar ik dacht, oh, stoplicht. Oh, zijn er ook stoplichten in dit spel? Ja, weet ik veel. Wat? Ja, wat moet ik nou? Dus ja, mijn taak was gewoon zoveel mogelijk boetes maken. Het is hartstikke gelukt. Hint was trouwens ook heel goed in heel veel boetes maken. Wat voor mij weer heel fijn was, want daardoor viel het niet zo op. Hint. Niet gestopt bij een stopbord, 2 keer rechts gereden, 4 keer over de lijn. Hint die maakte dat weer voor mij makkelijk om dat naar de groep te verantwoorden. Kim, 5 keer rechts gereden, 1 keer door rood en 1 keer over de lijn. En Sanne riep maar... Ja, oh, dit kan ik helemaal niet goed. Hier ben ik helemaal niet goed in. Sorry, ik heb het verkloot. Er is dus niets verdiend. Oh. Niets? Dat is echt erg, ja. En ik zei nog wel van, ik kan wel heel goed rijden. Ja, jij wilde per se rijden. Ik wilde per se rijden. Dat vond ik ook wel weer verdacht eigenlijk. Ja. Maar ik denk dat hierdoor wel heel veel mensen heel lang gedacht hebben dat jij... ik het was, ja. Omdat je zo goed kon rijden. Arjen, heb jij jezelf verdacht gemaakt op momenten? Tot nu toe. Ja, nou, wij wonnen uiteindelijk met fanatisme altijd. Maar ik heb wel op een aantal punten lopen kloten. Maar ik ben er niet zo heel erg mee bezig geweest. Ook omdat ik al wel wist wie de mol was. Dacht je? Namelijk? Erik. Angela! Zorg dat Karel en Angela jou, na deze lunch, aanwijzen als mol. Dan verdien je geld voor de pot. Dit is jouw geheim opdracht, praat er met niemand over. Ik dacht, als mol, ik ga dit helemaal volledig omdraaien. Ik ga namelijk zo goed de kandidaat spelen en zo fanatiek... dat zij denken, zij is de mol. En ik dacht, ik ga een opdracht doen, zoals in Argentinië. En ik herinner me nog dat Peggy iemand iets moest laten zeggen of zo. Don't you agree? Ik ga gewoon proberen om Angela Bali te laten zeggen. Angela, die eerste reeks van de mol, hè? 2004. Zijn die gedraaid in Azië, toch?
In Bali en Australië. In Bali. En Karel in Patagonië. Dus dat was helemaal perfect. Dat was prima voor mij. En ik kon daarna goed uitleggen hoe ik gedacht had. Een beetje ingewikkeld, want nou ja, Arjen en Erik denken ook heel erg verdoor. Dat zou ik als kandidaat ook doen. Oh jee. Frits Sissing is de mol. Als dat klopt, verdwijnt er 3000 euro uit de pot. Maar dat blijkt pas in aflevering 10. Ze hebben Frits gekozen, waar ik stiekem ook wel een beetje blij om ben. Want het is ook natuurlijk wel heel heftig als zij zou zeggen Kim is de mol. Wat waar is. En die kandidaten staan erbij. Dat is natuurlijk ook wel heftig. Frits, wat dacht jij toen Karel dat zei? 3000 euro in de pot, dacht ik. Mooi zo. Echt waar? Ja. Ja. Ja, ik wist toch dat ik de mol niet was. Ik bedoel... En mijn theorie toch, jongens, we spelen voor de pot. Ja. Jullie zijn weer terug op school. En in 10 verschillende lokalen daar vind je 10 verschillende opgaven. Het is natuurlijk een heerlijke, molle atmosfeer op zo'n school. Je kan heel veel dingen fout doen. Ik wist natuurlijk alle goede antwoorden. Ik wist het hele dicté uit mijn hoofd. Ik wist precies welke letters daaruit moesten komen. Ik wist dat in het Engels, hoe je speelt, schrijft. Wat? 1653ste en 103e letter van dit dicté. Ik heb het gewoon helemaal verkloot, want het eerste woord heb ik meteen al fout geschreven. Ik denk, dan hebben we het sowieso allemaal fout. Een conscientieuze mol plant de karakteristieke malicieuze sabotage aan. Oké, 16e. Ja, maar hebben we het allemaal goed geschreven? Kijk mee met jou mee, hè? En hij ging ook heel braaf van mijn papiertje, waarom? weet je wel. Hij ging tellen op mijn dicté. Ik had het wel veel meer goed. En kijkt van, wat is nou de goede spelling? En daarna pas gaat tellen. Maar nee, dat is helemaal vergeten. Dus ik ging verder. Ik kwam bij een vraag die ik natuurlijk ook wist. Daar ging ik even over nadenken. Maar ik dacht, laat ik deze goed doen. Papiervouwkunst. Kim, dat is goed. Want dan ga ik straks wat meer verliezen. Vervolgens kom ik bij wiskunde. En dan krijg ik daar de stelling van Pythagoras. Die ik natuurlijk uit mijn hoofd ken. Al vanaf groep 8 ongeveer. Maar het is natuurlijk wel heel lastig als je onder druk moet functioneren. Dus ja, dat lukte niet echt. Ik heb daar heel erg uit mijn neus zitten eten te wachten tot eindelijk die 6, 7 minuten over waren. En ja, dan is het alleen maar een kwestie van lekker in je vuistjes lachen. Arjen te goed van vertrouwen. Ja, ik kom steeds weer terug op mijn standaard antwoord. Ik was gewoon... Erik is de mol, dus ik denk, ja... En ik zit met iemand die waarschijnlijk beter op school heeft opgelet dan ik. Alhoewel ik veel meer goed had geschreven. Ja, maar ik had ook nogthans en zo had ik allemaal goed. Maar ik dacht toch maar voor de zekerheid kijk ik gewoon met Kim mee. Want die zal het ook wel goed hebben. En ja, geen idee. Te stom. Jullie gaan zo meteen op weg met zandzakken. Hoe meer zand je meeneemt, hoe hoger het bedrag dat je uiteindelijk verdient. Frits Sissing, ik moet je toch bedanken. Want je deed namelijk niet zoveel. Frits stond daar en een beetje aanwijzingen te geven. Op een gegeven moment ben ik maar bij Frits gaan staan. Dit is niet te tillen, jongens. Je krijgt het niet eens omhoog. Echt wel? Ja, en daardoor viel ik gewoon niet zo op. Niet te snel. Ik liep daar. Het was voor mij het fijnst om achter te lopen. Want dan kon ik af en toe Niet tillen. ja, even mijn handjes los doen. Ik zou het nog wel uitgooien. 2 zakken eruit. Ja, en wat dan wel jammer is, dan staat me op een hoog bedrag. Komt opeens die andere eraan, ja. 3. Daar zijn ze. Hey! Hey! Ja, wij hebben wacht. Stop. Stop. 375.000 yen. Ja? Ja, daar kan je aan niks aan doen als mol. Dat is toch het zware van het mollenbestaan. Dat sommige dingen moet je uit handen geven. Sanne was geweldig. Heb jij dat bedacht? Je heeft het kant van zichzelf laten zien. Waarvoor heeft ze dat niet eerder laten zien? Echt waar? Maken van het ding. Ik was heel blij dat ik iets kon. Ja, dat deed je heel goed daar. Ja. En jullie maar tegen mij schreeuwen, wat ben je voor Mietje. Mietje. Ja, maar dat was heerlijk. Want ze zijn ook helemaal... Ik moest het in eentjes een beetje tillen. En Kim die liep ook. En toen in het bos, met die ketting. Ja. Ja. Allemaal die kant op. Richting Kim. Laten we snel doen, want anders missen we de eerste keer dat hij wordt gehezen. Maar degene die vrijstelling pakt is dus de mol, jongens. Want die wil geen geld in dat ding hebben.
Toen pakte jij de vrijstelling. Ja. Terwijl je niet lang daarvoor had geroepen tegen alle kandidaten... degene die de vrijstelling pakt, dat is de mol. Ja, nee, ik was totaal niet van plan om hem te pakken. En ik gilde inderdaad gewoon continu om die groep te beïnvloeden. Want degene die vrijstelling pakt is de mol. Want ik wilde niet dat Kim die vrijstelling zou pakken. Dat was natuurlijk ideaal voor de mol. Dus ik denk, als ik maar die druk op die groep en dan vooral op Kim leg... van als je hem pakt, dan weten we het. Ja, zou jij als mol de vrijstelling gepakt hebben? Nee. Frits, jij hebt die vrijstelling toch ook gewoon gepakt... omdat je door wilde naar de volgende Ja, ronde? nee, kijk, uiteindelijk telt er natuurlijk in dit spel maar één ding als kandidaat. Ja. Een vrijstelling is goud waard, dat heb ik ook gezegd. Ja, maar vervolgens krijg je wel de hele groep over je heen. Een vrijstelling, dat leer je uit alle series. Die pak je. Die pak je, Maar punt. Arjen, jij was boos. Ja, nou, ik moet je zeggen dat toen ik het ook terugzag, dacht ik van... waarom zijn we zo boos? Het is heel logisch dat hij het gaat, waarom heb ik het zelf niet gedaan? Ik was heel blij dat Barbara ook zei, want ik had het waarschijnlijk ook... Ja, maar toen we daar waren, was het in combinatie met die speech van hem daar aan die haven in Nagasaki. Mijn gevoel is dat wij meer bezig zijn met elkaar. En elkaar verdacht maken. En elkaar wijzen op anderen die mogelijke verdachte dingen doen. Dat we bezig zijn met het winnen van geld voor de pot. En ook nog in het bos toezeggen, degene die hem pakt is de mol. Ja. Dacht ik echt van ja... Dat ging te ver. Ja, ik vond het gewoon zo flauw. En ja, ik dacht ook, ik vond het... Ja, dan moet hij ook boeten. Frits, is het dat flauw of is het goed gespeeld van jou? Het is goed gespeeld. Ja. We gaan een tempel bouwen. Horen jullie mij? Hier Kim, wij staan op het kleine eiland. Sanne, we staan op het grote eiland. Ik zat met Erik. Erik verdenkt mij. Dus ik dacht, ik kan gewoon best wel goed mijn best gaan doen. Dat ik voor Erik toch een beetje dat rookgordijn weer optrek. Wij varen nu richting het strand, maar ik besef me wel dat ik straks helemaal van het strand naar jullie moet. Dat is echt een enorm stuk. Arjen die was heel erg druk met dat plan. Ik denk, laat maar lekker gaan. Het was een heel lang plan, dus ik wist, we hebben 2 uur. Dat gaan we nooit redden. We deden alleen al 3 kwartier over het overleggen. Ik denk, oh, maak dat plan maar. Ga maar overleggen. Ik ook door die porto met iedereen praten. Maar wat vind jij? Frits komt met een idee. Volgens mij is het niet handiger als ik... Vooral die communicatie lekker op gang houden. Want ja, communicatie kost tijd. Dus geld. Ja. En vervolgens ben ik gaan roeien. Maar niet op mijn topkracht natuurlijk. En iedereen riep al, het is heel zwaar. Dus ja, dan heel makkelijk om ook te roepen. Ja, het is ontzettend zwaar, het is ontzettend zwaar. Zwaar, hè? Zwaar hoor, dit. Ja, ik zag gewoon dat het lang niet ging lukken in de tijd. Oh, dit duurt veel te lang, Sanne. Ja, maar we moeten gewoon doorgaan. Ja, 1, 2. En dat stuk wat ik met Sanne omhoog moest tillen... Ja, jongens, dat is voor een mond heerlijk, want het is echt te zwaar. Serieus. En Sanne begint dan nog een beetje stoer te doen van dat moet lukken. Maar met 2 vrouwen, met alle respect, dat lukt gewoon niet. Ja, we hebben uiteindelijk 1500 verdiend. Dat had 5000 kunnen zijn. Hij lag nu wel op de goede plek. Maakt hij ook wel verdacht. Ja, maar uiteindelijk kwam hij dus op een andere... Eigenlijk, het ziet er heel onhandig uit, maar hij kwam echt op een beter stukje dat je hem beter kon hijsen. Maar wij hadden hem echt... Met mijn hijsmethode hadden we echt met z'n tweeën kunnen tillen. Goedemorgen. Goedemorgen. Welkom in Zaal. Het is die kant op. Frits was wel een beetje de molkwelling. Want iedereen was heel alert en heel erg gespest aan het doen. En ik was nog een beetje aan het lullen, ik was een beetje lekker aan het praten en babbelen, oh mooi. Want die bordjes, ja, die moesten natuurlijk aan ons voorbij gaan. Maar ja, we hebben natuurlijk Frits die dat meteen ziet. Maar Frits laat er gewoon achter. Ik had de vrijstellingen verzamelen. En Arjen, die er ook toen meteen met zijn kennis over de tekens opsprong. Dan zijn we eigenlijk bij elk bordje een soort visuele voorstelling gaan maken. Dus we kwamen uit op een achtje met een plaatje erbij, nog een achtje, een zeilbootje. Meteen dingen, ja, iedereen ging alles meteen onthouden. Ik dacht, oh, wat zijn we met z'n allen weer goed bezig, wat vervelend. Gewoon meer een mannetje. Ja, dit is een mannetje met zijn armpjes zo, met een streepjes-t-shirt. En een geslachtsdeel. Soms heb je gewoon heel weinig mogelijkheid om te mollen. Het is goed dat we zo zijn gaan denken ook al vanaf het begin, hè? Een lege bioscoop. 60.000 nummers. €100 per stuk. Ja, de mol houdt van karaoke. Dat is ook hartstikke leuk. Hey, Volk.
Come on, folk. Oh, goeie, folk. Toch? Folk, jongens, wat deden ze bij folk? Dat weet ik niet. Ja, iets met... Ja, hier staat erin. Ik zag af en toe nummers voorbij komen in het boek. En ik denk, dat is een makkelijke. Oh, snel die bladzijde omslaan. Oh, die misschien. Dus lekker een beetje tijd rekken. En vervolgens sta je daar. Zo'n nummer als Locomotion bijvoorbeeld. Ja, ik had snel door dat ze het niet gingen raden. Ja, en dan ga je gewoon lekker door met wat je doet. Heel veel lachen. Ik moest ook gewoon lachen. Chicken chain, train. Niemand zingt, hè? Je kan die monden niet zien. Je gaat gewoon door met het ding. Ik denk, ze zitten waarschijnlijk op trein. Dus ik blijf gewoon precies hetzelfde opnieuw doen. En Sanne die allerlei stomme dingen voorstelt. Dus nee, de Titanic, nee, dan ga jij op de grond liggen als boot. Ik denk, ja, ik ga lekker op de grond liggen als boot. Alsof dat ooit iemand dat bedenkt, weet je wel. Hintje was op je plek daarop. Oh. Ik was helemaal op mijn plek. Maar ja, ik mocht daar eigenlijk helemaal niet zingen. Ze lieten me niet. Nee. Ik dacht, eindelijk kan ik een liedje zingen, maar ik moest playbacken, ja. Ik heb voor jou de keus tussen 5 jokers of 500 euro. Ik wist natuurlijk dat of Arjen of Sanne zou zwichten voor die jokers. Ik heb 4 jokers gekozen. En ik kon het goed fatsoen gewoon voor het geld kiezen. Dus dit geld zit niet in de pot? Dat weet ik niet. Nee, dat geld zit niet in de pot. Het is natuurlijk heel grappig, een mol die voor het geld kiest. Nou, grappig. Slim. Ja. Maar ik had tegen Kim gezegd ook, ik moet me toch verdacht maken. Ik ben zo onverdacht. Ze was mijn mol, dus ik kon makkelijk tegen haar zeggen... ik ga heel erg mollen vandaag, maar dan moet je wel zorgen dat ik boven kom. En dat was voor jou natuurlijk heel lekker. Ja. Want je hoeft er gewoon niks te doen. Nee, maar jij was wel af en toe... Jij vond jezelf heel onverdacht. En dat vond ik wel grappig. En zei, ja, ik ga dan nu mollen. Nou ja, dan dacht ik, ja, ga maar lekker. Doe maar lekker. Ja, prima. Wij hebben dat volgens mij daar beneden ook nog gezegd. Van, maak jij mij verdacht, ik jou. Ja. Ja, maar jij was zo blind voor mij. Het was zo heerlijk. Ja, jongens, jullie zijn wel erg dom. Want als je je nou in mij had verplaatst... in mij, de mol... dan had je mij zien zitten op het plein. De foto's die goed waren en die je naar mij hadden kunnen leiden... waren namelijk de foto's die vanuit mijn point of view zijn genomen. En dan had dat geleid naar de verrekijker. En dan had je mij zien zitten. Juist. Zo simpel is het. Eigenlijk heel simpel. Ja. Eigenlijk heel simpel, maar als je daar bent, niet. Nee, want dan zoek je de mol op de foto en dan ga je daarop af. Maar niets is wat het lijkt. Niets is wat het lijkt, Pieter Jan. 2 duo's in 2 kano's moeten zometeen waardevolle containers uit het water zien te vissen... in het wilde deel van de rivier. Laten we die kant op. Kom op. Arjen, die verdenkt mij niet. Dus dan kan je best wel wat dingen uithalen. Ik was natuurlijk niet heel erg bezig met peddelen. Ik deed wel heel fanatiek, maar af en toe net een beetje de verkeerde kant op. En we waren gewoon heel onstabiel. Helemaal in het wilde gedeelte. Dus dan pakte ik dat muntje. En dat gaf ik naar achter. Ja, en dat ging de eerste keer goed. Maar de tweede keer ging dat niet goed. Ja, ik heb dat muntje gewoon uit mijn handen laten vallen. Hier. Oh, fuck! Het was gewoon een leuke actie om een muntje erin te gooien. Ja, het is gelukt. En nog steeds geen verdenking? Nou ja, het hoorde een beetje, we gingen gelijk afspreken van... dan zeg jij dat ik hem er half in heb gegooid... en dan zeg ik dat jij hem er half hebt ingegooid... terwijl zij hem gewoon echt ingooit. Maar ik dacht echt dat het een soort per ongelukke handeling was. Ja, heel stom. Goedemorgen. Vandaag mengen jullie je onder de inwoners van Tokio. De inzet? Deze 4 koffers. Zorg dat je het koffertje van jouw keuze krijgt. Ik had natuurlijk vrij snel door dat iedereen mij heel graag de jokers wil geven. Ik heb gezegd dat jij de jokerspunt hebt tegen Frits. Maar ja, als mol heb je helemaal niks aan jokers. Wat moet je nou met jokers? Jij mag voor mij wel jokers. Dus ik dacht, ik ga voor die lege koffer. Dan weet ik ook zeker dat Erik dat niet raadt. Dat scheelt weer wat geld. En ik wist ook, met die lege koffer mag ik straks de team samenstellen. Wat natuurlijk ook weer heel handig is voor een mol. Ja, dat was heel handig. Daardoor kon ik natuurlijk daarna weer
bij Arjen in het team komen die hij toch niet verdacht. Dus dan kon ik weer dingen uithalen. Arjen en ik moesten Sanne en Erik volgen. Gedurende een half uur. Zij moesten van punt naar punt, kriskras door de stad. Wij wisten ook niet precies wat hun opdracht was. Maar onze opdracht was, wij moeten hen volgen. Even kijken, wij staan hier, denk ik. Als zij aan het einde van de rit ons niet zouden herkennen... en als we dat redden binnen een minuut, dan hadden wij die vrijstelling gewonnen. Arjen, ja, ik had jou natuurlijk ontzettend die vrijstelling gegund. Maar ja, helaas. We waren heel erg dichtbij, maar het is toch niet gelukt. En wat natuurlijk ook een hele goede verdienste is voor mij... is dat we niet herkend zijn. Ik heb er alles aan gedaan om absoluut niet te worden herkend door Erik en Sanne. De achtervolgers zijn niet op tijd. Ik zal jullie zeggen wie het zijn. Het zijn Kim en Arjen. Ja, dat zag ik toch. Ja, maar ze zijn er toch niet. Ja. Dat betekent dat jullie geen 2000 euro hebben verdiend voor de pot. Ja, ik heb daar gewoon keihard de mol geholpen. Want ik wilde ook niet herkend worden. Want ik wilde gewoon die vrijstelling. En dat was ook echt bijna gelukt, toch? Ja, dat was echt bijna gelukt. Daar heb jij niks lopen verpesten. Dat is gewoon echt... Jullie waren ons gewoon kwijt. Het leek mij ook heel leuk als wij dan de vrijstelling zouden winnen. En dat jij... En dat we daar dan ruzie met een jou gaan geven. Ja, ik denk zeker ga je met mij geven. Nee, dat had ik niet gedaan, denk ik. Nee. Ja. Wat zeg ik nu? Ergens in deze stad staan 3 webcams opgesteld. Waar sta ik? Ik heb natuurlijk geen plakband gekocht. Ja, dan waait alles weg. Maar ja, Arjen en Frits zijn ook niet echt snel geweest. Want we hebben gewoon het punt nooit kunnen halen. Dus bedankt alle mensen die vandaag foute dingen hebben gedaan. Wat erg is dit allemaal. En nog had je het niet door? Ik? Nee, joh. Arjen. Zo kan het ook. Ja, dan is het toch anders dan ik dacht. Arjen, lieve Arjen. Je bent eruit. En ik heb met je gegeten. Ik weet dat je niet op mij zat. En we hebben samen ook besproken... als ik de mol ben, dan gaan we heel hard lachen. Je gaat me ook slaan. Ik hoop dat je me niet te hard gaat slaan. Sorry, Arjen. Ik had het je heel erg gegund, die finale. Maar ik ben nou eenmaal toch niet slim genoeg geweest. Ik ben de mol. Straks vlieg ik eruit omdat ik toevallig niet weet waar iemand zat tijdens de lunch. En dan zit jij met die ander in de finale met de mol. En dat wil ik niet. Dan heb ik liever jou en ik en de mol. Hoe kijk je nu terug op dat dinertje voor 2? Ja, ik ga er toch slaan, denk ik. Ja. Nee, dat diner, dat is echt een van... Dieptepunten? Dat is echt een van de dieptepunten in de televisiegeschiedenis. Nou ja, ik heb echt aangeboden van... en dan win ik of jij en dan delen we het geld. En ik heb uit de doeken gedaan waarom Erik de Mol was... en alles buiten de spelen om die ik heb gezien... op hotelkamers en truien van Erik en alles gedeeld. En lol zitten maken. En ik, bij nader inzien heb ik wel een paar momenten... gehad waarop ik opeens ging twijfelen. Daarom hebben we het gesprek ook gehad van als jij het bent dan... Maar toen zei hij gelijk terug, ja, en als jij het bent... Toen dacht ik ook, dat neutraliseert het weer een beetje. Maar ja, nee. Open ogen. En ook een mol kan verdriet tonen. Ja. Toen hij vertrok. Ja, ik vond dat... het is een hele leuke kandidaat geweest. En ik mocht hem gewoon heel graag. En dat kan je als mol ook gewoon hebben. Je gaat mensen leren kennen. En ja, je gaat mensen mogen en dan moet je afscheid nemen. Dat is soms best zwaar. Voor degene die dan het raadsel weet op te lossen... wacht er een vrijstelling. Een zekere toegang tot de finale. Vier puzzels uit mijn hoofd geleerd en helemaal niet aan een puzzel toegekomen. Maar die touwen, dat liep gewoon niet. Ik gleed uit, ik had de gladde zolen, ik heb zo'n dingetje verloren. Het ging gewoon niet snel genoeg. Sanne, die won op het nippertje. Dus je hebt hem? Ja. Nou, ik vind het heel erg leuk om samen met Sanne in die finale te komen natuurlijk. En wat heel lief is van haar, dat ze me dan ook nog een joker geeft. Ja. Dat ik helemaal niet nodig heb. Ja, ik dacht, ik geef hem aan jou, dan heeft niemand anders er wat aan. En dan ik had toch gezegd, ja, dan wil ik wel informatie van jou. Ik dacht, als ik die joker... Ja. En Erik, jij haalde het net niet echt in die race. Milliseconden, ja. Het scheelde niks. Oh, ik was boos. En dan had je die vrijstelling gehad. Ja, ik was ook zo in de war dat ik hierna die test gewoon te snel, te chaotisch gemaakt heb. En toen moest ik naar huis, zat ik daar in mijn eentje in het hotel. Het was verschrikkelijk, nachtmerrie.
Ja? Nou, als je zo dicht bij de finale van Wie is de Mol bent... waar je 10 jaar lang van gedroomd hebt... en het lukt je niet omdat zij net... En je zat in je eentje in een hotelkamer? Ja. Jij hebt ook best wel veel gedeeld, hè? Of niet? Ja. Dat viel mij op. Jullie hebben begin best... Wij hebben heel veel Wij gedeeld. hebben veel gedeeld, ja. Maar er was een moment waarop zelfs Frits dacht... heel even dat ik de mol was. En daar had ik misschien iets meer gebruik van moeten maken. Maar was het verstandig van jou om al jouw informatie met Frits te delen? Frits heeft uiteindelijk gewonnen. Is het niet ook je ondergang geworden? Nou, dat denk ik niet. Ik denk meer dat zijn ondergang is geworden... dat hij te laat informatie over Kim is gaan inzamelen. En jij vroeg in aflevering 1... Jij Zoek zei, een vriend. Zoek snel een vriend. Ja. Nou, ik had hem gevonden. Hier zit hij, de winnaar. Heb je hem doodgeschoten? Nee. Ik ben toch gevangen. En heb ik mij in het bos vast laten binden. En stond ik daar moederziel alleen. Frits die bleef heel erg bij de pot hangen. Wou mij niet bevrijden. Helaas, ik had hem graag gezien dat hij het veld over zou rennen... om mij te bevrijden en vervolgens zelf gepakt zou worden. Maar nee, hij was standvastig, bleef de pot bewaken. Sanne, wanneer was het moment dat je het zeker wist? Bij de eilandjes, toen ik met Arjen samen zat. Toen wist ik het zeker. Omdat Barbara toen weg was en dat Arjen gewoon niet de mol was toen voor mij. En er is één iemand die het langst in de gaten heeft gehad. En die ene, dat is Frits. Heel goed gespeeld, Frits. Dankjewel. Je weet het nog. Hoeveel er in de pot zat? Ja, iets van 22.000. Nou, er zat 18.950 in, om precies te zijn. Ja. En er kwam een bedrag van €3.000 bij... omdat Karel en Angela jou hadden aangewezen als mol. En zoals we nu weten, klopt dat niet. Ga ik even voor staan, hoor. Zo. Het ziet er lekker uit. Ja. Heerlijk. Van harte, dankjewel. De winnaar! Champagne is daar. Een toast op de mol. Mol. Ja. Op de winnaar. De winnaar. Oh. Mooi seizoen. Proost. Gefeliciteerd. Oh, wanneer is het feest, Frits? Ja, dat weet ik nog niet, maar... De barbecue. En voor u thuis waren er nog meer aanwijzingen dan voor de kandidaten. De verborgen aanwijzingen. In de test van de eerste aflevering zeg ik kennis is macht. Kennis is macht, dus als je daar de eerste letters van neemt, staat er inderdaad Kim. Nou, zo zijn er nog meer dingen. Kijk maar even goed. Of in ieder geval, dan gaan ze daarin mee of ze vinden dingen op van. Dus dan kan ik mezelf ook weer verdacht maken. Kijk, ik mocht niet zomaar het lokaal uitlopen. Die zandzakker, die kon ik makkelijk tillen. Misschien kan ik met deze joker zorgen dat ik het haal. Als Sanne de mol is, dan heeft ze het heel goed gespeeld. Wat wel knap is, maar... ja, dat heb ik wel doorgehad. Dit is de 10e mol-serie. Ik ben de 10e mol in de serie. Dit is de 10e keer dat er in een ander land dit programma gaat afspelen. Dus vandaar ook dit teken. Een kruisje. In dit geval met mooie diamantjes erin. Een kruisje staat in het Japans voor 10. Ik ben de 10e mol. Het teken voor 10 is dit. Is een plus. Het woord plus heb ik ook regelmatig gebruikt. Plus, Erik, is ook verdacht. Het is natuurlijk c-kwadraat, is a-kwadraat plus b-kwadraat. De eerste die koos voor de sleutel, die verdiende €50 voor de pot. Plus ieder kandidaat daarna die zou dat bedrag kunnen verdubbelen. Wat ook heel erg leuk was, is voor op de auto's, op de klep, stonden mol-logo's. En wie zat er in de groene auto? De mol. En nog meer aanwijzingen zijn te vinden op wieisdemol.nl. En natuurlijk is Wie is de Mol er volgend jaar weer. Bij de AVRO. Tot volgend jaar. Onder de grond met die puzzel. Ja. En het waren pijlers van de
Luister morgenmiddag naar Schiffers.fm op Radio 2. Dan vertelt Kim haar verhaal over de mol.